Ik vind techniek leuk omdat je er heel veel mee kan doen en je hebt het heel vaak nodig in je leven. Ik vind techniek leuk omdat je er allemaal dingen mee kunt doen. Zoals een iPad, een iMac en tv kunt kijken. Je kunt zelfs met een robot voetballen. Daarom vind ik techniek superleuk. Later ga ik in de zorg. Dat heeft ook met techniek te maken. Ik vind techniek leuk omdat je er heel veel mee... Ik vind techniek leuk omdat je allemaal verschillende robots hebt die verschillende dingen doen en je kunt veel technische dingen programmeren. Ik vind techniek leuk omdat je er heel veel mee kunt. Ik vind techniek leuk omdat je veel dingen zelf kunt maken en ontdekken. En het is handig. En ik vind het leuk om te doen. Ik vind techniek belangrijk en leuk omdat je er veel dingen mee kunt maken en anders waren er heel veel dingen niet. Ik vind techniek leuk omdat je met techniek heel veel kunt doen en als er geen techniek was, was er heel veel niet. Maar. Ik vind techniek leuk omdat je er alles mee kan doen en het is wel leuk om het te doen. Je leert heel veel van techniek en het verveelt nooit. En je kan techniek bij alles gebruiken. Onhoorn. Ik vind techniek leuk omdat je er alles mee kan maken en dat je altijd een mooi eindresultaat hebt. Ik vind techniek leuk omdat je met draadjes moet werken en je moet met ijzer werken. En dat vind ik leuk. Een kleine stoel hier daar. Alleen maar op. Ja. Zo. Ik vind techniek leuk omdat je dan kan bouwen en dan kan je van onderdelen iets leuks gaan maken. Ik vind techniek leuk omdat Ik computers leuk vind. Ja, dus ik vind techniek leuk omdat ik computerprogramma's kan openen. Ik vind techniek leuk omdat ik wel van knutselen en uitvinden hou. Ik vind techniek leuk omdat ik dan Minecraft kan spelen. Ik vind techniek leuk omdat je er erg leuke dingen van kunt maken en het is erg leuk en het is leerzaam. Ik vind techniek leuk omdat het met elektriciteit te maken heeft en anders werkt onze laptop niet. Ik vind techniek leuk omdat ik van trekkers hou. Wij vinden techniek leuk omdat je dan van alles kunt uitvinden en storingen kunt oplossen. Nou, dat bedoel ik. Ik vind techniek leuk omdat je veel leuke dingen mag maken en omdat je met internet ook dan kan opzoeken. Ik vind techniek leuk omdat ik daar op tv kan kijken en Nintendo. En je kan er mensen mee genezen die heel erg ziek zijn. Einde.